Welkom thuis. Ja, we gaan barbecuen. En barbecuen, dan denkt iedereen natuurlijk aan groenten. Groenten gaan ook en we zijn heel creatief met groenten op de barbecue. Vandaag gaan we een ajuin laten garen. Dat duurde een uurtje op de zijkant van de barbecue, heel zacht. En dan hebben we een compotte. We gaan wat spinazie laten invallen op de barbecue en we gaan raapjes gaan garen. Wel al of niet met vlees of vis geserveerd, maar zeker heel veel smaak en heel lekker gezond met groenten van hier. Zoals je ziet hebben we hier een prachtig bord met groenten op de barbecue. Het moet niet altijd vlees zijn, dus geniet ervan, smakelijk!